wat te klappen. Welkom bij de Scootje podcast. Oh, wat te klappen. Joet van het woord zijn. Mijn naam is Arjen de Boer. En naast mij zit de man die in 2015 kampioen was met het jouwste scootje, Dirk-Jan Rijenga. En uw eigen Geertje de Vries. Welkom beiden. In deze meer succesvolle, maar eigenlijk 24 kwarte podcast door het Scootjesiel. Maar bijzonder leuk dat je de gast bent, Dirk-Jan. In deze hele grote studio. Dus ja, zeker. Maar, ja, dat weten de meesten net dus, hè? Nee, want hoe groot is dit? Nou, 12 Ongeveer, hè? Ja, volle grutter is het net. Maar zo vaak verkiest toch net in de media, hè? Nee. Is dat een bewuste keuze? Dat is net echt een bewuste keuze, maar dat komt er net van. En het is ook net echt mijn ding. En bij het scootjesiel wist ik wel dat het erbij hadden. Vond ik net erg. Nee, maar hoe vaak had de eindredacteur daar bellen van Dirk-Jan, kom nou eens een keer bij u als analist? Oh, die begon te bellen en op een gegeven moment ging het over in appjes en zo. Dus dan moet ik bij waarom zijn in de telefoon. Maar die had flink zijn best doen. Oké, maar de aanhouden wint. Dat appte hij de laatste keer toen het lukte weer, ja. Du hebt wel een goede holle voor de televisie. Oh, ja, dat is een verkapt compliment. Ja. En daarom doen we nog een podcast. Ja. Nee, maar dit is echt op beeld, hè? Oeh, ja, zeker. Ja, dat vergeet ik steeds, want ik denk goed. een podcast is net mijn beeld, maar dat wordt mijn beeld. Nee, maar dat toch van de jou is dit Bob on. Dit lijkt het mij wel een goed moment om on te scoren als analist. Ik vleer nou even niet, ja, dacht ik. Ja. Nee, want dat is de enige skipper in de historie die met de jouwe kampioen geworden is. Soe Rinus de Jong. Zo had dat kennen? Zeker. Dat is de vraag of dit hier lukt, maar ze zijn goed bezig. Ja, ze hebben een prachtig mooi skip. Ze hebben het goed van elkaar. Dus nee, Rinus kent dat zeer zeker, ja. Ja, maar jou zo'n oranje wimpel echt druk? Ja, tuurlijk. Dat is toch in elke sport, hè? Als je Bob onstjes in een competitie en noem maar dat plakje verdedigen je, dat is jouw druk. Ja, maar hij had al zo'n van, ik zal wat minder kamikaze doen, wat minder risico nemen. Ja, en Ja, het wordt nou voorzichtiger, Rinus. Ja, Met we naar je namen betaald. ja, eigenlijk wel, toch? ja, nou ja, wist je, hij hier minder start, moet ik wel zeggen. Hij kwam net goed uit de start, maar daarna is hij toch weer aardig naar voren scharrelen. Dus ja, het net meer zieltje. Nee, zeker niet. Hij zat natuurlijk ook naar het klassement. Nogmaals, Doe is dus kampioen West. Dat verschil wie doe in 2015 echt maar heel iets. We hinten krijgen hoe het ziende volgens mij. Twat zien bij de nummer 2. En Ja, dat dus wie doe? Nee, lang Nee, waar. Nee, lang lang Johannes Meter. Inderdaad, ja. Ja, maar vertel eventjes hoe Guy dat, want het wie echt, je ziet er echt heel dicht bij elkaar. Zeker dat seizoen dan Jouwer en Langwaar er een beetje uit met de rest. Volgens mij het Langwaar heel lang op koplijn in het klassement. En pas de laatste wedstrijd, we moesten toen 2 wedstrijden zien op Lemmer. Pas de midjeswedstrijd winnen we Firm en pakten een week het klassement als een eerste plakje. Ja, en dan moet je nog naar Snits. Ja. En de voorspelling wie al op de tongetjes dat het heel rustig was zo op Snits, qua wien. Ja, en dat kwam ik voor u fantastisch uit. Dus die wedstrijd die net terug. Maar die wedstrijd ging net terug, nee. Maar door die vrede midjes, heeft heel iets in zijn. Ik wil erom zielen. Zeker. Ik wil erom zielen. Absoluut weer. Maar ik heb er ik bij Maar dat is niet zijn. van de bühne, denk ik. Nee, want ik heb er ik bij zijn. Dan moet het wel een eerlijke wedstrijd wezen. Ja. Maar Ja, mooie dat klopt. koelte en Ja. net skiftende wien en Nee, ja. vlaktes en zo. Ja. En het weer echt zenuwslopend, want normaal, we starten om 12 uur. En het was heel tijd uitsteld. Ja. En uiteindelijk om 3 uur, toen scherden ze die wedstrijd Ja. eruit. En ik stier bij hem ontdek. En toen wie het, holla die, want ze weer een kampioen. Toen Ja, nou ja, ontplofte het als Geertje aan boord komt, dan weet je, Ja. dan heet goed dien. Ja, nou ja, of het gaat net goed, dan is Ja, het dan komt ik ze wel. echt, hè? Ja, maar Dan in de komt ze echt. regelmeester van u gaan als Geertje komt, dan is het goed. Ja. Ja. Ze kan vaak Oh, bij ja. bij hem aan boord. Ze is wel regelmatig geweest, ja. Ja, Ja. en ik wie toen natuurlijk eventjes naar Johannes Meter op Langwaar. Nou, die vond ik gezellig, denk ik. Die schreeuwde. Oh ja? Ja. En toen? Nou, dat Ja, dat vies toch onttrekkelijk? Stoere man die een beetje Ja, schreeuwen dat kennen. vind ik wel mooi, ja. Ja. Een stoere man die gewoon haar emoties tonen. Ja. Ja, dat vind ik mooi. Ja. Maar, Dus Johannes weer Meter heeft natuurlijk een streepje voor. Ja, ik. Ja, Ja, ik. Dat is Ja. de hele vloer volgens mij. Maar ze rint al zo lang mee, dus Ja. wat dat betreft, ja. Ja. Ja, maar ja, de kerst, hij zei het krijgen. Hield dit door Sties Boppen in het klassement. En dan had er nog hier een wedstrijd. En dan denk ik, ja, ik kan hem dan pakken, want het verschil is Ja, met dat wat hij in de wie, punt. het wie die wedstrijd gewoon, wie voor de oren zo wijzen, die wint hem gewoon. Ja. En dan gaat die wedstrijd net terug. Nou, daar hier is ik screamt. Ik denk het wel. Ja. Alles bij Ik denk- elkaar. Ja. Maar je weet dat je er zat dichtbij bent en de vraag is maar of dat ooit wel lukt. Ja, en dan snap ik wel dat dat... Ja, het is daar één keer slagen. Dan nou ik nooit meer. Maar die Haai is wel 2 keer kampioen geweest. Zeker. Ja. Ja, we terug in de historie, hè. Maar Ja, die had het 2 keer niet. Zo'n 80, 88? 86, 88. 86, Ja. 88. Maar het Ja. lemste scootje. Ja, inderdaad.
Ja. Ja, maar dan was het nog een keer inhalen. Komt er ooit nog een keer weer waarom op het scootje? Nou ja, misschien is het hetzelfde verhaal als bij hem. Weet je wel, als het vaker nog vreeg dan zeg je misschien een keer ja of zo. Dat is eigenlijk steeds wel eens een keer, ja. Nou goed, ik heb daar een stelling hoor, jongens. Ik heb een stelling. En dan is het een beetje, die zetten we even een stevig gewoon. En dan is het dus aan Jim om te zeggen van ja of nee. En de stelling is eigenlijk voor jou, Dirk Jan. Maar natuurlijk mag Geertje direct gewoon een antwoord op Jan. Even kijken. Waar zit hij? Ja, daar komt hij. Atte Lemmer. Het Lemse scootje. De komende 3 hier net kampioen wordt, dan moet ik het maar roer nemen. Is het zelf betaald? Ja, dat heb ik zelf bedacht. Oh, blikse Verkrekt kaders. eventjes. Nou, ze doen het hartstikke goed. Ja, maar dat vreet je Ja, net. nee, zal ik dat even zeggen? Ja? Ja, Ja. dan moet ik het maar even doornemen dan. Ja, toch? Ja, toch? Ja, nee, het is zo'n mooi scootje. Maar dat is wel, want Ja. natuurlijk, hè, de komst van de Lemmer, dat is geboren en getogen. Hikke en tuin, zeggen we dan. Zezen we Op een Lemmer. Op dat- Lemmer zeggen we dat net trouwens. Ja, Hoe zeg je hem dat dan? Geboren en Geboren getogen. Inderdaad. Maar dat is, want er is natuurlijk al 4 jaar lang skipper geweest op het juiste scootje, de Oerlepus. Maar het mooiste is eigenlijk om skipper te wezen op het Lemse. Absoluut weer. Ja, ja. En het leuke van de Lemmer is, daar ben ik mee opgegroeid. Dus hij skipperde in mijn tienerjaren. Dus ik ben groot geworden met scootjesielen in de titel. Dus hij skipper weer. Ja. Ja, daar is Jonkje Dus, nog wel in Griebershoorn. Dus, in Griepen zelfs. Ja. Dat wie het In Griep is bennenprogramma. een wat- bennenprogramma. Ja, want Ja. dat wil altijd op sneun. En dan gongen we de sneus, gongen we naar Starem. En maken we Inderdaad, een programma bij het Scootjesielen. Maar de band van de Ja. Vloot. Nou, Ja. heb Dirk Jan als een liedje Ukkie Ja. Pukkie van... Maar hoe lang is dat lien? 30, 40 jaar lien? Heel lang lien. Ben de beelden van? Nee, dat ben je wel. Nee, oh nee. We maken het toen alleen nog maar radio. Oh, ja, ja. Maar goed, en Hesto, dan de Jan zien houdt ik nog silence jongen. Ja, En ik nog een zeker. boord klauteren bij weer Nee, een want doe wie ik net een klauteraar, doe zie ik te presenteren. Doe die ik eigenlijk het werk was toen nodig, maar dan van radio. Oké, en Ja. daarna heeft altijd in het radioboordje zitten. Ja. Nou, net meer trouwens. Nee, nou net Ze is meer. net meer in het Zit radioboord. nou hier op deze grote, Luxe boord. lekker onderdak. Precies, het is Heel een erg. enorme grote studio. Ja. Maar hoe lang heeft het dan om het klauteren in West elke keer weer op zo'n scootje? Het levensgevaarlijke capriolen heeft ze het Levensgevaarlijk. nu te hellen. Ik heb dat met zien hier die. Ja, eigenlijk meer, maar 2 coronajaren weer er geen scootjes zien. Dus tolle weer, maar 2 jaren voelen al. Ja, Dus het zie je een keer. maar dat is altijd wel rare capriolen. Het is eigenlijk een wonder, een godswonder dat je hier nou nog zit. Heeft u onze wie het pak aan dan? Best wel eens tussen Ja, gestapt? jong. Nee, ik ben er nooit Nee. tussen gestapt. Maar ik ben wel dweild wie het wordt. Uit het boordje waar? Ja, jong. We hebben buien op een kap gehad. En ik heb 1 keer, dat wie bedij, wist dat nog, op een veenhoop, heb ik de giets in de kop gehad. Toen na de wedstrijd? Na de wedstrijd. Is er nooit meer van elkaar. De- Maar gelukkig, ik hoop het wel, want we moeten het ook even hebben hoe de wedstrijd van Joet nog. ja, tuurlijk. De verrassing. Nou ja, Jenne Woord? De Zuidwesthoek? verrassing? Ja? Of Zuidwesthoeken. Nee, Zuidwesthoek eigenlijk. Jenne Woord is meer van het hele kampioenschap. Ja, de verrassing. Joet weet zeker Zuidwesthoek. Ja. Zuidwesthoek. Ja. Maar hoe schande is het dan dat ze eindelijk denken van, dan komen we een keer op het podium. En dan toch weer krijg ik net. Ja, nou dat is Leeuw. sneu. Ja. Twatziende van een seconde. Twatziende? Serieus? Ja. Ja. Het is als een fotofinish. Ja. Bij het scootjesjoen. Ja. Ja. Schrikkelijk. Oh, eer me auken. Maar dan is het Ja. wel gunt. Ja, ik kies het absoluut gunt. Ik heb, Zuidwesthoek heb ik een speciaal plakje bij mij. Natuurlijk. Dat, Oh, je Waarom vernuivert mij dit nog weer net? want ik heb een paar keer met hun mooi westen trainen. Oké, ik Dus, dacht Auke de Groot had ik in Griebes zitten. Maar dat, Nee, dat loopt niet. Misschien wel, Dat hè, die maar ken, dat maar- die- maar, natuurlijk. ze zien neef, Jan, die is vakkenist. En daar heb ik les aan, Jan. Dus die heb ik in de klasse gehad. Oké, wat voor les heeft Joen dan? Een basisskwallen. Oké. En welke Hij zit groep? in groep 8. In groep 8. En ik roen stage op die squallen, de skutsloes in Starem. En ik hier, Jan, ik in de klasse. Ja, Oké. juf Geertz, die zat hier nog wel eens. Zit hij nog steeds? Ja. Nou goed, pakken we het toch weer mooi. Dit, Ja, dit dat is weetje. weer een weetje, hè? Dit is weer een weetje. Jongens, die nije zwitten van Ljouwert. Het is eigenlijk seconde van Jilt, hè? Nou, ik hier er wel wat meer van verwachten. Want Ja, toch? Aan wie wordt dat van, nou, wie deze ding aan het scootje hing, die... Je net meer mis. Nou, dat flint haast omheen, zeg maar. Ja. En misschien gebeurt het nog. Misschien zit dan er mag nog ze wel weer, opzitten. Wat ik jet heb, is dat ze wat minder wien hebben hadden. Dat het dan nog meer invloed heeft. En dan heb ik meer nijs van ze. Want Floris komt er aan. ja. Ja, maar Toonsje en Freed komt er minder wien, heb ik begrepen. Oké, Dus- dus dan moet het al hier... Dus Toonsje en Freed. Ja, Dus dat, ja. nou, Savisa dus Ja. op een lem. En en dan nog. Toonsje dan 2 wedstrijden, dus ja, Het kind nog. het kan nog. Ja, heeft er nog intussen weer een orde favoriet? Net qua skipper, maar gewoon voor de Eino-winning? Voor de Eino-winning. Nou, Sibere van ter Wischa, die vernuivert mij echt in positieve zin. Dus dat is superleuk. Maar ik denk toch dat Jervin wint.
Heerenveen. Ja, dat denk ik. Maar Heerenveen heeft al een minder wedstrijd, toch? Dat is Dus weer. die moet echt oppassen Ja. bij wat ze Ja, varen. dat klopt. Ja. Maar ze zijn nou los. Heerenveen is los. Ja, Heerenveen is los. Het ben ik, de Galacticos, hè? Ja. Het Dreamteam. Het Real Madrid van de vloot, jongens. Ja, dat is ik samen. Ja, Ja. dan hoef je nog geen kampioen te worden, hè? Nee, maar het gebeurt wel vaak. Maar het zit Vreeg je wel, dat maar op Real Madrid? ja, Ja, toch? daar ben ik wel voorbeelden te nemen dat het net werkt met al die miljoen. Nee, maar, dat klopt. Ja. ja. Nee, maar ter van... hen het waren. Lang waar eerste. Nou weer eerste. Dus Morgen gaat het eruit. morgen gaat het uit waarschijnlijk. Nou, dan hebben we nog 4 wedstrijden. En dan denk je, Heerenveen toch wel... Ja. En Do, wat denk je, Dirk-Jan? Nou ja, het zou toch echt wel een stunt wijzen dat jouw eerste plakje pakt dit hier. Ja. Ja, zeker wel. En van tevoren net verwachten, in ieder geval net Romei. Dus nou ja, we kunnen concluderen dat het nog enorm spannend wordt. Ja, dat is Ja. het zeker. Het nog nooit zo dicht bij elkaar zitten. In elk geval de laatste jaren net. Nee. Maar goed, als Rinus nou zo voorzichtig begint te zien, dan Hij moet weer een beetje de oude Rinus worden. Ja. Nou, net Tussen helemaal, tussen maar beiden is ik inderdaad, rond. Ja, Zou het men dan ja, altijd. nou, dat is Ja. een mooie uitspraak. Ja. Ja. Hey jongens, ik denk net dat we er heel lang over hoeven te praten. Maar we hebben altijd de skipper van de dag. Hè, want alle dagen is er weer een orenskipper die het kleur houdt onder de dag. Op Grauw wie de Douwe Vissen. De Veenhoop van te Wisga. Jenne Woord wie het Willem Zwager. Nou goed, woord zijn. Ik denk, Auke de Groot. Hè. Is dat unaniem? Ja. Toch? Ja, Ja, vind ik eigenlijk mijn stoot bepalen, Dirk-Jan. Oh, Ik vind inderdaad. Jasper ik wel. Ja, monsieur, dan ben ik als Lemster en Ja. dan ben ik als Lemster zeg ik ja, dan en niks te nadelen van Auke, want die had fantastisch veen. Nee, maar dan vind ik dat Jasper. Jasper? Ja. Ja. Oké. Dat ben ik mooi Dirk-Jan Niers. Goed zo. Nou, dat is dan de tweede keer dat Jasper skipper van de dag is. Oh, goed. En we hebben ook zo van deze titel is eigenlijk belangrijker dan het zilveren scootje. Ja. Dus nou ja, keurig. Dus op lang waarde jij ook als skipper van de dag. Dus Ja. Dat kan nou, ik me- Jasper, dat kan ik me Ja. voorstellen, ja. Ja, nou goed. Dan nog een paar joggersvragen, want er zijn wat vragen binnenkamer, jongens. Ja, meesten die kunnen vragen stellen. Dat kunnen ze sturen naar sport@omroepfriesland.nl. En dit is een meneer die neemt hemzelf Lucas Muller. En die zei van, ja, even een vraag over het thuiswetter. In hoeverre speelt het thuisvaardiel nog een rol? Of is dat meer wat voor het snelle wetter zoals op de Veenhoop en bij Jennevoort? Nou, Dirk-Jan. Nou ja, zo, ik als Lemster vond het altijd fantastisch om bij Lemmer te varen. Net dat we daar heel volle trainen, maar het is wel het plak waar wij komen. Er zitten echt heel veel mensen op de diek bij wat maar ja. Dus nee, dat thuisvoordeel, dat ja, zo jouw hier net echt een eigen thuiswetter. Ziel dan op een snitse maar. Nee, ik denk dat het een voordeeltje is, zeker wel. Zeker. Ja. Oké. Nog een andere vraag van Marianne. Die is dan voor die Geertje. Waarom wordt er bij het scootjeshielen altijd een verkleinwoord broekt? Op hokker plak het scootje luidt. Het scootje luidt bijvoorbeeld op een 8e plakje. Maar een grut scootje verzinnen toch een plak in steed van een plakje. Nou, dit is voor die Geertje. Nou ja, daar heeft ze gelijk in. Ik zal er even om denken. Ja, toch altijd een keer weer plakje. Jawel, Ja. maar het bekt wel lekker voor. Ja, dat is het. Ja. Het is meer sprektaal. Maar ik zal erom denken. Echt weer? Ja, ik zal ja. Dus speciaal voor Marianne. Ja, Ze is toch Voor voortaan Marianne, gewoon, ik zit ernaar. Ze lezen op het 8e plak. Oké, heel goed. Binnen nog orenzaken, jongens, wat we nog even nemen, Matte. Geertje heeft er nog oren dingen. Nou ja, weet ik net. Ja, klassement is heel spannend. Ja, klassement is zeker spannend. Het zit heel dicht. Spannend. dicht. Ja. En dit nou echt een oere jeder zielen. Dan hebben we het natuurlijk. Oh, ja. Dat is misschien ook nog wel aardig. Een oere zielen. Nou, eigenlijk maakt het net zo vol uit, hè, voor die. Nee, het is fantastisch als dat dien, hè, want dan merk je nou dat de wienik wel moet wakker in. Komt een beetje Rijnwetter bij en zo. Dus ja, het kan vaker, denk ik, hè. Ja, Ze kan wat snel. want het is. Het is voor ons wel lekker. We hebben het hier. Ja, we zijn wat jeder thuis en we gaan net zo lang te wachten tussen terug. Maar ik doe altijd maar denken van de SKS is van de tradities. Ja, het belangrijkste is dat er zield wordt. Ja. Dat is dit bovenaan. Maar goed, en Geertje keer weer het feest in. Ja, blijkbaar dat jij er nog. Ja, Geertje nog het feest in. Dook is het feest in hier. Er is hier wel altijd scootjefeest. Ja, dat Nee, zult hij net omgeven Op, wezen. op dat is- Snijntje en op Manje dan. Ja. Ja. Oké. Nee, de Bounty Hunters. Montillon begint de Lemste Wieken. En, Oh, ja. en dan begint mijn feest. Oh ja, is dat echt Bergen zelf? Dat is leuk, ja. Ja, Kom maar ik leuk. langs. Ja, Ja. nou, dat komt zeker. Sterker Ja. nog, dat wordt echt rijke ziel volgens mij. Ja, even nou, lemmen. dat Dus, is het toevallig al. ja, ik ben er toevallig. Maar Giers dan ik in die kermisapparaat? Nee, zeker net. Dat Nee? is voor mij. Oké. Nee. Nee, Dovel? Nee. Net? Hou op, In jong. de Hully Gully? Ja, vroeger deed ik dat, maar nou niet meer in de Hully Gully. Gosje, daar kom ik Bestiet katsend die uit. nog? Bestiet de hulk. De Hully Gully? Dat weet ik. Nou ja, dat zou toch mooi wezen. Want wij hebben de vorige keer hebben wij zijn, of eigenlijk Gele Tanema het zijn van, jongens, we moeten eigenlijk een oeren beginnen. Dus de impact van deze podcast is enorm.
als we nou zeggen in de Lemste merken van jongens, zet die Hully Gully daar gewoon weer del. Nou, dan kan het samen zijn wezen dat die Hully Gully eraan zit, hè? Ja, waar weet. Nou, Ja. kies je erin? Nee, dan kies je erin. Of Oh, te jaren. oh, Dan ging Te het- jaren? Ja. Te jaren. En dan Nee, dan film je ik wel. is goed. Want dan moet er de knoppen zitten. Oh, dat mag ik. Ja, goed zo. Nou, het was een eer en een genoegen, Dirk-Jan Reijinga. Nogmaals, de laatste kampioen van de jouwer. Ja, maar het kan maar zo oors. Nou ja, en ik maar- de laatste die het net visser hier. ek nog eens. Oké, ja. Maar, en dat weten we nou ook, en dan moeten we er echt een punt achter zetten, want ja, het wordt maar een kwartier deze podcast. Het wordt net lang meer en dan is Dirk-Jan Reijinga de nieuwe skipper van het Lemse Scootje. Sluit het daarmee af. Dankjewel, ontmoen. Dan vanuit Eerlehuizen. Dag. Oh, de klapper.